voetbaltrip naar Buenos Aires is misschien wel de ultieme wens van elke staantribune liefhebber. Joris van der Wier, Jeroen Heink en Robert Breukers hebben besloten om hun droom te volgen. En vanuit Buenos Aires houden zij ons dagelijks op de hoogte. Carlos Sánchez, 36 minuten de penal, River 1, Boca 0, Sánchez lo hizo. Hola Jeroen, hola Robert. Hola Joris, hola Robert. Hola, hola amigos. Ja, goeie. Morgen is het nog, twee minuten. Ja. Het is hier woensdag, maar we gaan het weer lekker hebben over dinsdag. Wat hebben we dinsdag gedaan? Ja, heel vroeg uit de veren. Ja, het was heel vroeg, want we hadden we waren uitgenodigd door de mensen van Estudiantes. Estudiantes de la Plata. Ja, om een training bij te wonen. En ja, daar waren we wel benieuwd naar, want we zouden op de foto gaan met Veron. Ja. Dus daarom waren we erg vroeg. Ja, maar iets dichter bij de microfoon, Joris. Oh. Mocht het gewoon zeggen van Edwin dus. Ah. Nee, we zijn vroeg opgestaan. Ja. Richting La Plata gegaan. Dat is toch een uurtje rijden. Nu, zeker nu duurt het wat langer. Ja. Vanwege de spits. Ja. En toen kwamen we aan bij de man die alles had geregeld de vorige keer. Die vriend is van mijn Schotse maat Andy. Ja. En daarna zijn we naar het trainingscomplex van Estudiantes gegaan. In het plaatsje Citybel. Ja. En dat zag er wel indrukwekkend uit, om het woord maar weer eens een keer te gebruiken. Ja, en het was ook nog eens een topboy van de harde kern. Toen wij thuis aankwamen, toen even met zijn vrouw gesproken, die nog beter Engels sprak. Dus dat was helemaal een verademing. Ja. Dus ik vroeg zo'n beetje te lopen van, zit je zelf ook wel bij het sfeervak? Dus ja, dat beaamden ze al direct. Ik zeg, hoe doen we nou eigenlijk met uitwedstrijden? Oh, daar zijn wij gewoon altijd bij. En dan bleek dus dat zichzelf... Misschien een beetje profileren als hooligan, maar hij hoorde er toch zeker bij de echte Barras Bravas. Die dus ook de club beschermt bij uitwedstrijden, dus de spelers en de technische staf. Ja, was wel leuk om de andere zijde een keer te zien van de club. Ja, want we kwamen dat wijkje aan. Normaal huis, maar wel wat anders ingericht dan wij in Nederland en wellicht in Schotland gewend zijn. Maar hooligans zijn ook maar mensen, want ze hadden een kat. Ja, ja, een zeer sympathieke kat, Juan. Ik heb een paar beelden tot de minuut. We zitten nu op dag 20 volgens mij. We nemen nu op voor dag 20. En er staan een aantal dingen op met netvlies die ik er niet afkrijg. Plaatje 1, 2 en 3. De stadions, de supports, de sfeer, bla bla bla. Racing Club, is hoort er ook bij. Jouw scheid door Wildhuis. Er staat me ook zeker bij. Die staat misschien nog wel op 1, maar die had ik liever niet op 1 gezien. Nee, helaas. Maar ik heb er nu ook eentje die erbij komt. Ik zag jou helemaal smelten als een... Ja, laat me gewoon zeggen, als een mietje toen je die kat mocht aaien. Je leek wel een sympathiek persoon. Nou, ja, inderdaad. Ja. Het was ineens de stoere doing, de 116, PMDS, eten, drinken, voetbal kijken, staantribune, bla bla bla. En toen kwam er een klein rood katje voor de voorschijn. En jij kroop ook helemaal in één met je lichaamshouding. En toen zeiden wij nog van, nou Joris, aai hem nog maar één keer, want we gaan zo. Nou, toen ging het handje naar het koppie en het was heel teder bijna. Ja, ik had je tranen in je ogen. Nee. Vooral van verbazing denk ik dan maar. Ja. Nee, de hele tijd loop je van die stinkhonden rond. Dus ik was blij dat ik eindelijk een keer een kat zag. Ja. Ja. Het was een vriendelijke kat. Heb je toch een beetje heimwee naar je eigen katten dan, zeg maar? Ja, dat wel, ja. Ik krijg wel updates van die katten. En dan zijn ze aan het vegeteren, meestal op hun rug. Ja. Dus, ik kan mijn kattenliefde hier niet kwijt. Nee. Dus maar gelukkig nu eindelijk eentje gezien. En je hebt een keer gefacetimed met je kat, toch? Dat vertelde je. Wat heb ik? Een keer gefacetimed of videobel, skypen, hoe noem je dat? Oh ja, dat heb ik een keer gedaan, maar die kat was toen alleen heel verbaasd. Die keek zo ook, of die het iets te veel pako op had. Maar goed, we werden netjes, twee auto's gingen, want er gingen Bobby en zijn vrouw en Carlos, een gepensioneerde supporter van Estudiantes. Die bracht heel veel rookte. Die heeft volgens mij 28 pakjes opgerookt, leek het wel. Die bracht ons netjes naar Citybel. Het was toch nog wel een stukje rijden, vond ik. Ja. En toen passeerden we nog dat oude stadion nog een keer. Of oude stadion, waar Estudiantes tijdelijk niet gespeeld heeft. Waarvan de Kazak nog fake nieuws aan het verspreiden was dat er 80.000 man in kon. Bij navraag leerden we dat het slechts 30.000 was.
Nee, het was wel meer. Ik heb er naar gekeken. Het was volgens mij iets van in de 50. Ja, dan hebben ze allebei fake nieuws. Ja. Ze zei volgens mij dat er daar 30.000 supporters mee naartoe namen. Dus het zat niet vol. Okay. Normale wedstrijd. Miscommunicatie. Dus nu hebben zij een kleiner stadion en kun je daar niet aan kaarten komen, omdat ze allemaal altijd naar socio's gaan. En het dak was er vanaf gewaaid, vertelde Carlos ons en Bobby. Van een meukstadion. Ja, het is een beetje AZ, zeg maar, idee was er gebeurd. En dat gaten in. Maar goed, het was een half uurtje rijden of zo volgens mij. En er kwamen eigenlijk aan op een complex wat ik begreep, corrigeer me als het niet goed is, maar helemaal vernieuwd was door door het voorzitterschap van Juan Sebastian Ferron. Ja, daar was heel erg over te spreken, want de beste man heeft miljoenen van zijn zelfverdiende centen. Ja. Heeft hij in de club gestoken en daardoor hebben ze het complex kunnen vernieuwen. Ja, en dat was ook wel heel erg gaaf gedaan. Want zoals elke vereniging in Argentinië, die heeft meerdere takken van sport. Maar ook vooral dat de socio's kunnen ook gebruik maken van een aantal faciliteiten. Ja, die kunnen daar is een groot zwembad. Daar heb je een buitenzwembad, wat nu heel fijn is. Je kunt daar tennissen, badmintonnen, eigenlijk van alles. Ja. Heel veel hockeyvelden waren er. Ja, het is een redelijke hockeyclub ook, dus... dat is wel fijn. Als socio, het is meer dan dat je alleen voetbalsupporter bent. Want haar dochter zat ook op iets van ritmische gymnastiek. En dat is dan weer in de stad, La Plata. Zaten wij ook deze week in ons Airbnb ritmische gymnastiek. Ja, dat klopt. Dan ben je toch een draak. Maar die vereniging, dat is een soort heel... Dat is heel belangrijk in je hele leven. Ja. Daar kun je van alles doen. Er is zelfs een school is daar. Alleen, het ligt dan in Citybel, dus voor de kinderen van onze vrienden is dat te ver weg. Maar als je daar woont, kun je naar de estudiantenschool gaan en zo. Dus, en de spelers zelf, of de jonkies moeten daar ook heen, hè? Want een motto is van, als je hier wil voetballen, moet je ook leren. Want stel dat je niet doorkomt. Ja, je bent of aan het voetballen, of aan het leren. Dat is eigenlijk zelfs het motto, dus 40 uur per week ben je daar gewoon bezig. Ja. Met een bal of met boeken. Topsportmentaliteit. Juist. Ja, en dat Zeedorf zou trots zijn. Dat is wel iets wat hij natuurlijk mee heeft genomen. Dat zei jij volgens mij gisteren ook. Dat hij wat hij als ervaring mee heeft genomen uit Europa. Ook dat je niet traint naast een stadion, maar dat je echt een aparte plek hebt waar je gewoon rustig kunt trainen. Ook kunt vegeteren als je even getraind hebt. Ja, maar het is ook wat ook meteen medegedeeld wordt aan die kinderen. Is misschien de harde waarheid, de naakte waarheid. Is 1 op de 10 die haalt het maar. Ja. Dus je kunt nog zoveel dromen als je wil. Maar je hebt een zwart gat dan. Hier heb je er ook al 3 die iets niet gehaald hebben vroeger, die wel gevoetbald hebben. Ik heb de pot wel gehaald, toevallig. De pot? Ja. Welke pot? Ja, we hebben het niet gehad over onze stoelgang. Daar beginnen we nog vaak ook wel mee. Ik heb ooit tegen Marcel Meeuwis gespeeld. Dat is mijn en tegen Jules Vescus. Dus, ik heb een keer Guus Meeuwis gezien. Telt dat ook? Ja, dat is ook. Ja. Dus eigenlijk hebben wij zijn niet gefaald eigenlijk. Nee, sowieso niet. Wij pieken op andere vlakken. Ja. Ik sta op de foto met Patrick Lodewijks. Oh, ik sta op de foto met Javier Mascherano. Of haal ik nu alles al weg voor de rest van de podcast? Ja, super. Godverdomme, kom, stoppen ermee. Man. Maar uiteindelijk was dus het doel om, mochten we op het complex kijken. En je kunt ook barbecuen, eten, nogmaals, hè, alles. Koffie drinken, duurt wel even, maar je kunt ook koffie drinken. Ja, voor socio's, zei de training, trainingscomplex ligt ver weg, maar het is wel toegankelijk. Ja. Alleen moet je een socio zijn. Ja. En dan kun je daar gaan kijken. Alleen het is inderdaad, ik denk wel, hoe lang hebben we eruit gezeten? Ik denk wel een half uurtje ligt van La Plata. Dus, maar er waren er redelijk wat aanwezig. Ze hebben natuurlijk nou een aantal grote namen. Ja. Mascherano, Rocho en nog eentje die ik niet kende. Maar de keeper van de Nationale Elftal. Daar was heel erg over te spreken. Ja. Maar wij kennen hem niet, want wij zijn niet zo voetbalinhoudelijk sterk. En Diego Costa Cordoza. Ja, die Uruguayaan, de goede voetbal. Ja, hè? Maar het is goed, ze hebben training. Ik denk dat we uiteindelijk maar iets van alleen de warming-up gezien hebben van de training. Ja, dat was meer dan genoeg. Toen gingen we even wat eten, maar uiteindelijk het doel was een beetje, ze wilden ons graag rondleiden laten zien. En ook die man, Luis Alvarez, die ons die dag bij Estudiantes hartelijk ontvangen, was er ook bij. En we konden ook na de tijd, was het idee om even een handje te geven aan de spelers. En eventueel waar nodig op de foto kunnen, zouden mogen. En wij wilden natuurlijk, onze generatie, Ferron, Mascherano, Rojo in wat mindere mate. Ik vind zelf ik had het hem eigenlijk gisteren ook kunnen vertellen, maar een redelijk matige bek. Ja, maar dat durf je niet. Dat denk je bek niet over, Spaans... dan sta je laf ver achter. Alleen maar met mijn Nederlandse podcast, die hij zeker niet gaat luisteren. Daar durf je te zeggen. En mijn Spaans is vrij slecht, want ik krijg er al genoeg commentaar op. Ja, ja.
Maar dat was de bedoeling. En dus we hebben even een beetje gesocialized met hun, wat verhalen uitgewisseld. Er was zelfs een blik van herkenning bij Marcus Rogel. Toen we hem tegenkwamen. Ja, de Kazak. Ja. Kazak kreeg een fistbump van over de Rogel. Kazak gesproken. Alhoewel, oh nee, de uitzending is net online. Ja, dus het is te vroeg. Dus te vroeg. Ja, het is nog te vroeg. Ja, maar die herkent ons nog van de Skybox-avontuur. Ja. Van jullie hebben onze broodjes en drinken oplopen vreten en drinken. Ja. Dus dat heeft hij waarschijnlijk de rekening van gehad. Ja. Of je had niet aan zijn dochter moeten zitten, dat kan ook. Zou dat het geweest zijn? Misschien. had je ook gisteren tegen hem zeggen dat je die dochter leuk vond. Nee, ik heb niet aan zijn dochter gezeten. Ik ken maar één vrijgezel in de groep. Oh ja. En dat is de Kazak. Dus die zal waarschijnlijk aan zijn dochter gezeten hebben. Bepoteld. En training afgelopen, socializen, een beetje praten over ditjes en datjes, met name over voetbal. En toen waren de spelers klaar. Toen moesten we even fort maken, even haast. Want Louis die had het allemaal geregeld, maar we waren eigenlijk een beetje te laat. Dus we waren aan het vegeteren. En jullie moesten nog even snel een broodje queso en jambon achterover drukken. En toen kwamen we eigenlijk, dus er zijn ook supporters die bij de training komen kijken, maar die moeten eigenlijk wachten voor een hek. Wat we misschien bij andere clubs ook, maar wij mochten door het hek heen helemaal richting de kleedkamer, zeg maar. Ja, we hadden een topboy bij ons en die was onderdeel van de club en die loodste ons naar de ingang. En toen was het wachten. Verschrikkelijk. En wachten. Ja, nou ja, Mascherano. Die kwam redelijk snel. Ja, daar zijn we vrij snel wel de foto gegaan. En alle andere spelers. Ja. Alleen, ja, we hadden iets gezegd. Oh, we willen wel een foto met Varon. En die bleef maar in het hok. Dus, ja, in het kantoortje of zo van. In ieder geval, we zagen hem achter een raam af en toe een beetje gluren. En je had het heel zwaar. En toen ging je tegen zo'n boom aan hangen. En toen had je continu met die handen en die benen in die rupsen nesten. Ja, dus ik heb... Je had geen lerend vermogen. Dat deed je al een stuk of vijf keer. En we hadden in ieder geval wat van maken. In ieder geval daar, maar ik denk dat we er... Nou ja, weet je, er kwamen nog meer spelers langs. Ook Rogo nog een keer. Wat andere internationals die wij zelf niet zo goed kennen. En behalve Garcia kennen we dan. Die Garcia Cardoza. Waar de jongetjes die het kwalificatienooi voor Colombia hadden gewonnen. Ze hebben ook een leuk liedje voor gezongen. Campione, campione. Olé, olé, olé. Oh, en daar heb ik niet meegekregen. Ik weet wel meer, maakt niet uit, joh. Jij zat toen met die hand in die rups. Dat zal het waarschijnlijk geweest zijn. Prioriteit. En ze hadden twee mooie trainingscomplex honden. Ja, maar daar was ik wel heel jaloers op. Ja, want zij hebben daar zeg maar zo'n... sowieso, ik denk als je daar een tuinman bent... dan heb je een heel mooie dagtaak, want je kunt de hele dag... Het is gigantisch groot. Je hebt van die rozenstruiken zagen, overal gras en zo. En die zorgt voor die twee honden daar. En die honden... Ja, die liggen maar wat te vegeteren. Ja, een beetje rollen, draaien, een beetje in de eigen zak likken. En dat soort dingen. Ze hadden enorm grote ballen. Daar heb jij dan naar gekeken? Maar... Ja, als een hond op zijn rug ligt, dan valt je daar wel op. Jij zei nog zo, dat ziet er niet verkeerd uit. Die wil ik wel in mijn pan hebben. In mijn wok. Ja. Nee, dat is een topleven voor die honden. Ja. Maar toen, het was warm en wachten. Nou, om er nog steeds spelers langs. Hoe lang zullen we er uiteindelijk gestaan hebben? Nou ja, ik heb 3 stille hints en 2 passive-aggressive hints gegeven. Van, hey, zullen shirtjes gaan halen? Ja, ze gingen er gewoon niet mee, want ze dachten echt dat wij per se met Veron op de foto wilden. Wat overigens nobel is, want zij het gaat op een iets ander tempo natuurlijk. Ze willen het gewoon regelen. We hebben nu ook al een paar berichtjes van ze gekregen van, hey, willen jullie dit en dat nog doen? Dus dat is eigenlijk best wel netjes. Ja, maar alleen je moet inschatten, zou ik zeggen, 2 uur hebben we dat ook zeker gezien. Ja, dat denk ik ook. Ja, misschien voor mijn gevoel nog wel langer, maar inderdaad, zou best kunnen. En toen kwam die uiteindelijk aan. En eigenlijk was het wel een beetje, deceptie niet... Maar ik had niet het idee dat meneer er heel veel zin in had. Het hoeft ook niet, maar het was een beetje, beetje gek. Eigenlijk vooral dat we toen weg konden. Ja. Foto weg hier, weg. En het mooie is dat de foto eigenlijk is mislukt. Ja. De Kazak staat met een tak op zijn hoofd. Ja. Veron die staat te kijken van, nou wat zijn er voor gasten? Jij hangt half over hem heen. Ja. En we roepen er niks aan, een beetje als groepjes bij van, daar is hij eindelijk. Snel op de foto en wegwezen. Dit is gewoon onze claim to fame en we hebben het gedaan. Ja. Ik sta met Veron op de foto. Dus Patrick Lodewijk, sorry, je bent afgeserveerd bij deze. Ja. Ja. En hij zag eruit, wel positief, maar wel zo van, ik denk, nou, als ik hem hier op straat tegen zou komen, 1:30 s'nachts zou ik er even omheen lopen. Ja, die ga je niet zomaar overvallen, nee. Nee. Dan, En daarna, we wilden graag nog een shirtje hebben van Estudiantes, omdat dat, we vonden een mooi shirt, mooi logo. Lijkt op PSV natuurlijk. Ja, of jij noemde volgens mij ook Stoke een beetje, geloof ik. Ja, het zijn veel dunnere streepjes. Ja. Dat vind ik er zo mooi aan. Het is inderdaad zo dat...
Stoke, Sunderland, PSV, Sparta shirt. Dat is al mooi, maar dit zijn nog net iets dunnere shirts. Maar dan ga je, ja, dan ga je naar Estudiantes toe. Jij omschrijft net het shirt. Estudiantes komt uit de La Plata. Wij zijn, of uit La Plata, zo moet ik het zeggen. Wij zijn, de allereerste wedstrijd waar wij geweest zijn is Gimnasia. De club, grote rivaal. De club van Maradona die ook uit La Plata komt. Ja. En wat voor t-shirt had je aan, Joris? Ja, ik dacht, we gaan naar Gimnasia toe. Dus ik trok een shirt aan, want, ja, blauw-wit, horizontale balken. Ja. Dat zijn die kleuren, dus ja, en dat viel goed daar. Maar het is eigenlijk, als jij de sponsor nog op had gehad, had je echt gewoon letterlijk bijna het shirt van Gimnasia aangehad. Ja. En dat een van die grote mannen, ik denk dat ook iets van in de directie of raad van commissarissen. Hij mag in ieder geval overal naartoe lopen. Ja, hij mag overal in. Die sprak jij er ook echt even op aan. Ja, maar die droeg zelf een witte blouse en een donkerblauwe broek. En dan zijn ook de kleuren van Gimnasia. Ja, toen zei hij ook verteld. Ja, toen zei je ook tegen hem van, dan moet jij ook je broek uitdoen. Dat is een broek uit. Kijk, en Joris vertelt dus wel direct zijn dingen. Jij hebt die grote bek over scheuringen in anus en weet ik wat. Ja, wie. Ik heb over mijn eigen anus, die is gescheurd. Nee. Daar gaan we toch echt probeert je wereld eruit komen. Maar die... Hij wil niet op. We pakken hem heel even terug. 15 minuten, we moeten nu door, want anders gaan we niet halen. We hebben zo'n afspraak bij de catering. Ja. Joris zegt in ieder geval waar op zijn tong ligt. En bij jou is het altijd achteraf of vooraf en nooit het moment zelf. Ik ben een beetje tactisch. Een beetje met de punt naar achteren. Ja. Laf. Ik parkeer de bus. Ja. Maar toen heb je uiteindelijk een shirtje volgens mij van Carlos gekregen die je af en toe even als een vaatdoek over je schouder heen hing. Ja. En dan kon je toch een beetje laten zien. En die kon een keer voor me houden. Bij de foto's. Maar over shirtjes gesproken, toen zeiden we toch, we willen graag een shirtje kopen. Nou, dat kon daar niet. Maar zij wisten nog wel een adresje ergens in Citybel, ergens midden in dat stadje. En volgens mij was jij daar enigszins kritisch op het shirt dat die 1 maat te groot was of zo. Wat was het verhaal? Ja, ik wilde een XL en er waren 2 XL's. We waren met z'n drieën. En heb jij de kazakken Wiebe iets zien doen deze trip? Ja, vegeteren, vreten, zuipen, maar uitdelen. Maar ze waren ineens zo snel en weg waren de shirts. Dat heb ik nooit gezien. Dus ik heb zelf maar geen shirt. Je moet me even vertellen. Want geven en nemen kennen ze in ieder geval niet in de Achterhoek. Nemen. Ik heb denk ik alles geregeld bij Estudiantes. We zeggen in de Achterhoek ook, poor nemen. Volgens mij praat hij weer overeen. Ja, het is verschrikkelijk. Die en wop, twee dagen. En wop, weg was het shirt. Maar, dus, maar jouw uitleg. Voor mevrouw Wiebe. Floor, hij kan snel zijn. Als het echt moet, dan is hij snel. Het is overal met alles. Hè. Dus gaan we eten, ze vreet het gelijk weg. Ze is er iets te graaien, dan pakken ze het meteen weg. Vandaag ook. Hè. Ik ga toch even een stapje vooruit maken. Dag 21. Jus de Rans, uitgeserveerd. Poem, weg. Niet eens besteld, hè? Want het waren glazen die bij je menu hoorden. Joris en ik hadden het menu. Er waren maar 3 jus de Rans, en waren met z'n 4. En weg was het. Dat moet een geluidje worden. Maar je moet even uitleggen waarom jij... Want jij zegt altijd, ik doe ze toch niet aan. Maar je wil dan wel een XL hebben. Ja, want allemaal shirts zijn dezelfde maat. En hoe leg je dat altijd uit? Dan pak ik een nep shirt in mijn handen. Ja. En dan doe ik net alsof ik die klerenhanger over mijn plank hang. Maar die moeten dus allemaal even groot zijn. Dus. Ja, ongeveer. Ik vind XXL, dat vind ik te veel een tent. Dat ziet er niet mooi uit. Okay. En zo'n M is dan weer te klein. Dus... ik verbeter mezelf. Een L mag ook. Ah, ja. L en XL, dat zijn allemaal shirts. Die hangen op. Dus, maar ik heb geen XL, want Wiebe was ineens snel. Maar het mooie aan die gasten is dus wel weer... We kregen vanochtend een appje. La Plata, Buenos Aires, uurtje rijden. Wij hebben geen receptie die pakketjes in ontvangst kunt nemen. Dus ze kunnen hem ook niet opsturen. Maar ze hebben ze nu toch besteld voor jullie. Zonder sponsor, want dat was volgens mij ook nog even het geval. Hè? Oh, ja. En ze gaan het toch regelen, denk ik. Dus het zal goed moeten komen de komende dagen. Het is nu is het alleen de vraag hoe... Krijgen we de shirts hier? Maar, ja, maar daar gaat hij over nadenken wat hij aangaf. Dit gaat een nieuwe simkaartgate worden. Dus hier komen we de komende dagen nog op terug. Ja, en er komt straks ook nog wel, denk ik, een verstoppingsgate. Want onze wc zat weer verstopt. Ja. Dus we hebben toen ook nog een verkeerde, hoe noem je zo iemand? De huiseigenaar, host, uitgenodigd. Ze hebben de boel weer schoongemaakt en ze hebben de boel ontploft. Ja, want het was weer ontstopt. Goed ranzig. Ik dacht, ik ga er even een plasje plegen, maar... Ja, of de kazak was daar geweest. Dus er lag allemaal wc-papier met scheid in de bak. Dat zou ik nooit doen. Dus dat was weer één groot feest. Nee. Dus hebben we dan maar laten zitten. Maar we hebben gelukkig een tweede wc. Dat is echt onze redding. En daar kun je alles doorheen flikkeren. Ja, daar flikkeren we ook alles in. Hele empanada's. De Brabantse wc en de Deventer wc. Die Deventer, ja, dat is gewoon een shit. Ja, want dan hebben we nog iets. Naast die ene wc, waar we dus niks in mogen flikkeren, staat ook nog iets naast. Dat kuipje. Daar staat een bidet of bidet.
Ja, misschien moet de luisteraars even vragen dat iemand weet hoe je dat uitspreekt. Maar ik zeg gewoon bidet. Met een T aan het eind. Ik zeg bidet. Ik weet ook maar heeft iemand al eens gebruik gemaakt van bidet? Want volgens mij moet je daar je reet mee schoonspuiten. Als ik zie hoe smerig is, lijkt het van wel. Maar daar komt het in het Deventerhoekje zit. Ja, het is wel een smerige bidet. Heb je dat putje bidet gezien? Ja. Dat is helemaal groen. Ja, het is heel ranzig. En ik heb een keer Royce van Drenthe, was in de Verenigde Arabische Emiraten. En die deed toen altijd die Vine-filmpjes. Ja. En die ging toen doen, ah, kijk hier. En toen liet hij zien, de bidet. En hij zet hem aan. Dat hebben we toen niet gezien. En toen had hij heel veel pijn aan zijn assertje, zei hij. Hij had echt heel veel pijn. Dus ja, ik weet het niet. Het is aan de ene kant wel prettig, denk ik, hygiënisch gezien, ja, om even dat te doen. Alleen, ja, ik weet het niet. Wij zijn toch conservatief. En, ja, gewoon lekker prop maken en dan lekker vegen. Ja, maar hoe is het overigens met de scheiterij? Want ik ben er vanaf. Breukie zei gisteren dat hij weer scheten kon laten. Jij zei gisteren iets moois op dat trainingscomplex. Van dat je gewoon weer het lef had om scheten te laten. Ja, dus zonder dat je achterom hoeft te kijken. Of ja, of in je witte spijkerbroek een mooie vlek zit of ja, zo. Ja, precies. Maar jouw darmen, daar gaat het iets minder mee. Nou nee, op zich ging het goed tot aan gisteravond. Maar dan lopen we misschien een beetje op de zaak vooruit toen we bij de voetbal waren. Toen kreeg ik een beetje pijn in de pins. Maar voor de... Is iemand die aan het vappen? Ja, ik hoorde dat ook, kom niet. Ja. Er is iemand op plaatje 3 aan het vappen is. Paleisje 3. Wij zitten hier met z'n drieën, dus we houden nog één persoon over. Dus dat is de kazak. Nee, dat gaat op zich goed. Maar dan loopt misschien even de zaak houden. Want na dat we in La Plata geweest zijn, werd er voor ons een Uber geregeld. Duurde ook weer Uber lang. Een Uber lang, inderdaad. Ja, het is mooi. Ja. Zij willen allemaal dingen voor ons regelen. Maar dan, ze weten niet precies hoe het dan werkt. En wat ze eigenlijk aan doen zijn. Nee. Ja, zij zaten daar. Als wij dachten, wij hebben een Uber binnen 5 minuten. Maar zij hebben er toen een uur over gedaan. Ja. En het mooie is, maar ook niemand heeft haast. Want dan gaat Louis, die liep gewoon rustig over de snelweg om een zakje van die mintjes te halen. Ja. En het gaat allemaal, het tempo is... Ja, tranquilo. Ja, tranquilo, ja. Maal 2, denk ik, zoiets. Ja. Op zich maakt het ook niet veel uit, want anders waren we heel vroeg in La Paternal. Nee. Maar voor ons als westeling is het wel vaak zo, nou, het kan allemaal iets. Ja, we kunnen het ook zelf doen. Ja. En toen gingen we terug, een uurtje rijden weer. Ja. Met de taxi. Ik heb er weinig van meegekregen, dat uurtje terug. Ja. Ja. Ik wel, want jij hing met je volle gewicht op mij. Verschrikkelijk, echt. Ja. Ja, ik weet niet of jullie weten hoe Wiebe eruit ziet. Ja, dat is een dikke Maori een beetje, ziet eruit. Die Kriols praat. En hij snurkt. Kriols snurkt ook trouwens. Nou, verschrikkelijk. Ik vond het fijn dat er achterin allemaal werd geslapen. Want ik kon even 4 fotoverslagen schrijven voor de website van Staantribune. Ja, want wij werken hier. En waarvan alleen maar eten en vegeteren. En dan kun je anders niet dan? Nee, dan word ik heel wat afgeleid. Ah, oké. Okay. Als heel het onzin achter mij was gezet. Klei, snelle klei. PNDS, nog meer eten. Ja, dus dat kon u fijn. En, bij dat deze. Was mooi toen hij ineens de snelweg afreed. Die schrok allemaal wakker, want hij dacht dat je dood ging. Maar hij ging voor 4 liter tanken. Dat was ook En toen gaf hij gas, toen was hij al weer een liter kwijt. Het was kwijt. Het is allemaal heel bijzonder hier. Ja. Maar het zal een kostenkwestie dingetje zijn volgens mij. Ja, het maakt niet uit of je 4 liter tankt of 8 liter. De prijs is uiteindelijk hetzelfde. Ja. Ja. Nog over het afscheid trouwens. Voordat wij de taxi gingen, dan werd ook afscheid genomen alsof wij echt de beste vrienden waren. Ja. Omhels, gekust, ook door de mannen en zo. En kom alsjeblieft nog een keer terug en vertel iedereen over Estudiantes. Ja. Dus maar dat doen we nu ook. Dus maar zij komen ook terug. Of zij komen, nee, dat zeg ik verkeerd. Een aantal komt ook naar Nederland. Ja, Louis, dan de begeleider, die komt naar Nederland met een aantal oud-spelers van het team dat in 1970 tegen Estudiantes speelde. Dus dan Jim. Feyenoord. Oh ja, Feyenoord. Feyenoord Estudiantes. Rotterdam sausje. Rotterdam sausje voor Jim Holterhuis. En misschien gebeurt er nog iets rondom. Ja, maar omdat het zoveel jaar, 50 jaar geleden is inderdaad. Ja, dus dat is misschien wel leuk. Ja, dat is wel leuk. Zij doen dat iedere keer. 2 jaar geleden waren ze in Manchester. Ik heb het idee dat af en toe, als je nou gewoon praat, gaat hij maar half vol. Niet, heel vol. Ja, maar iets beter in de microfoon. Want ze hebben 3 keer voor de wereldbeker gespeeld. Ja. Met United zijn naar Manchester geweest. Ze hadden erop naar Milan. Ja. AC Milan hebben ze teruggespeeld. En nu naar Rotterdam. Dat was hun derde en laatste in die rij dan. Ja. Ze hebben later nog een keer voor die rare beker gespeeld in Doha. Ja. Maar dus ze komen naar Nederland. Dat is wel mooi. De man van het brilletje van Vandalen is er. Ja. De papa van Ron is er. De grote heks. Ja, race bij mij gisteren de vraag of het leeft Vandalen nog. Dat zoeken we even op. Ik
dacht het wel, maar dat hij ziek, heel ziek was. Oh, dat zal wel heel in die zin briljant zijn als ze elkaar nog een keer naar zo'n... Een brilletje of zo, een tikkie. Dan mag, ja, dan moet Jim daar wel naartoe gaan voor een verhaal. Je bedoelt Jim Holterhuis. Ja. Ja. Joop van Dalen was het, hè, toch? Met AE, dacht ik. Ja. Ja, hij leeft nog steeds. Oké. Okay. Nou, hij is 72, dus ja, dat wil niet zeggen dat je dan altijd moet leven, maar... Hij ziet niks meer, heb ik gehoord. Omdat hij zijn bril kwijt is. Zijn bril is kapot. Heeft hij nu wel een racefiets waarschijnlijk? Of gaat die uitspraak niet Maar goed, zijn? Toen gingen we naar Argentinië Juniors. Even gegeten, gedronken in een, zoals jij dat mooi noemde, Roop, een Oostblokcafé. Ja, een lekkere Sovjet kroeg, bruine muren. Verder niks te doen, alleen maar oude mannetjes die zitten te vegeteren en kaarten. En waarschijnlijk overal camera's die ons in de gaten hielden. Ja, de KGB zat mee te luisteren over... ja, trouwens, die stopte heel snel, want het ging nergens over. die uitbater had ook een heel vieze vlecht... En zo? Ja, inderdaad. Als, dat, als het een, iemand is, een hitman, dan zou ik het ook geloven. Hij had wel ballen, want hij, zijn kroegje zat dus één blok van het stadion af, van Argentinius Juniors. Ja. En zijn hele kroeg ging vol met hurakanspulletjes. Ik weet niet of je het ook opgevallen is. Nee, ik was helemaal munt nog van het wakker worden. Ja, hij was net wakker inderdaad, ja. Nee, er hingen allemaal vlaggetjes, vaantjes, krantenknipsels... foto's uit magazines, allemaal van Huracan. Mm-hmm. Dus waarschijnlijk, ik heb het niet nagevraagd, maar denk ik dat zijn favoriete club is. En daar durft hij dus gewoon in zijn eigen tentje vol mee te hangen. Dus was een leuke afleiding voor het verder saaie tentje. Even daarna eten, drinken en dan richting het stadion. Want, want Thomas... Daar hebben we weer, bij de Oostblok-tentje hebben we Thomas weer ontmoet. Ja. Man van Argentinos Juniors, van de rondleiding, waar we later pizza mee hebben gegeten. Ja. Die had 4 tickets voor ons geregeld. Ja. Dus de 2 profiteurs mochten we mee. Ja, zo zijn wij, zo rollen wij. Ja. Nee, maar dat is handig. Dus, en wij wilden de Maradona-tunnel heel graag zien. Ja, daarom wilden we aan de overkant zitten. Dus we hadden gevraagd, kunnen we niet op de perstribune, maar aan de overkant zitten? Dan kunnen we die zien. En wat er toen gebeurde, zal je verbazen, want wat werd niet opgeblazen? Het stadion. Ja, ook dat. Het stadion werd niet opgeblazen. De huizen eromheen werden niet opgeblazen. Maar, tromgeroffel, de spelerstunnel ook niet. Nee. Nee, hij stuurde nog een bericht, maar ik heb natuurlijk geen internet daar. Hij zei, het verhaal gaat dat vandaag de Maradona-tunnel niet wordt opgeblazen. En dat was waar. Oh, maar zou dat met te maken hebben omdat het de Copa Sud-Americana was of dat ze gewoon geen lucht hadden? Nee, jullie kwamen, de profiteurs. Ik heb geen idee. Dat was wel jammer, want dat was toch wel een van de dingetjes die we graag wilden zien. Ja. Nou ja, achteraf zien was het niet zo erg, want die zagen weer een heel mooie zonsondergang. Dus fototechnisch interessant. Ja, nee, ik had gisteren ook zoiets van, we hebben natuurlijk die rondleiding gehad in het museum en in het Maradona-huis. En met de passievolle verhalen van Thomas erbij, zeg maar. Dat maakte eigenlijk nu een wedstrijdje in dat stadion. Dat klinkt een beetje denigrerend, zo bedoel ik het niet, maar gewoon een wedstrijd erbij. Maakte het plaatje wel af. En ik had gisteren echt zoiets van... stel dat ik hier zou wonen, zou ik hier best wel wat vaker voetbal kunnen kijken. Gewoon heel relaxed. Geen gekke... Jij zei gisteren iets van, dit is echt iets voor expats, deze clubs. Ja, deze club. Inderdaad. Ja, dit is gewoon relaxed. Je hebt geen rare hooligans en zo. Je kunt makkelijk aan kaarten komen. Het is toch een historische club. Ja. De Copa Libertadores gewonnen. Ja. Het is gewoon vrij relaxed. Ook de buurt. Het is gewoon een op zich prettige buurt. Ja. Dit is echt een club waar veel expats een zwak voor hebben. En ik ben het met je eens. Ik zou denken, ik zou hier ook zo nu en dan wel eens gaan kijken. Ja, zo zou dat zijn, er meer clubs hoor. Maar het hele relaxte ding dat je gewoon zonder... bij andere clubs moet je misschien nog eens nadenken waar je wel en niet mag lopen. Met je kaarten of waar je moet gaan zitten. En hier had ik echt zoiets van, je kunt hier gewoon gaan zitten en that's it. Dat is goed. Nou, ik vond het ook leuk, omdat we al die dingen al hebben gehad rondom deze club. Ja. Met het museum en zo. Was nu inderdaad wel leuk om een wedstrijd te zien. Ik had het, ondanks dat het maar een onbelangrijke wedstrijd was, was ik veel rustiger dan normaal. Als ik de foto's van Toon keek, die Toon uit Twente, die eerder is geweest. Ja. Ik noem hem nog maar eens een keer, want anders denken mensen, wie is dat? Maar het was nu wel rustiger, maar ik vond het wel relaxed. Ja. Het was aangename temperatuur. Dit ook dat. Keer niet bevriezen. En, het was een beetje vegeteren voor ons. Ja, misschien maakte het dat ook dan wel weer lekker. En het was, er waren ook uitsupporters mee uit Peru. Kun je de club nou Hoyan Koen of zo?
Ja, zoiets. Juan Kan. Ja, zoiets. Juan Kan. Maar toch een mannetje of 50, 60? 50, denk ik, zoiets. Zoiets? Ja. Die de grote oversteek gemaakt hebben, want het is toch nog wel... Of een soort locals van die hier wonen. Dat zou ook je nog kunnen, inderdaad. Immigranten natuurlijk. Ja. Ik heb wel het idee dat ze de spelers en de sports door elkaar gehaald hadden, de eerste helft. Want man, wat waren ze slecht. Ik heb veel slecht voetbal gezien hier in Uruguay, maar ja, dit... In? Uruguay? Dat is land net iets ten noorden van Argentinië. Maar hier in Uruguay? Hier en. Oh, oké, dan verstond ik het. Ja, ja. Weet je, die microfoon, deze koptelefoon doet het niet altijd goed. Ja, of je hebt de grote kop. Wat zeg je? Hè? Maar ook nog wel een leuk dingetje, want er zijn dus twee bekende personen die van de club afkomen, van Argentinië Juniors. Eentje, die kent iedereen, het stadion is ernaar vernoemd, naar Diego Armando Maradona Stadion. Ja. En de tweede was die Thomas, waar jullie dus ook al een rondleiding van gehad hebben bij de club. Ja. Die, ik herkende hem, want ik zag hem dus gisteren voor het eerst. En ik kende hem van de Nederlandse televisie, want hij heeft Frans Bauer en zijn vrouw een rondleiding gegeven. Ja, In het stadion. In het museum. Dus, ja, dus ik heb hem nog niet gezien, maar die moeten we wel even terugkijken. Ja, die moeten we terugkijken. Het is een verschrikkelijk programma. Ik heb hem ook echt fast forward gekeken tot aan het moment dat ze naar het stadion gingen. Ja. Want ik wist dus dat ze naar dit stadion zouden gaan. Ja. En daar zag ik Thomas, dus die gaf dezelfde rondleiding. En ik zag een bekende Nederlander in Argentinië gisteren. Remy. Een bekende Argentijn, zo moet ik het zeggen, van Nederlandse televisie. Ja, ja, nou leuk. Nee, dit is die moeten we nog even terugkijken. En het stadion en alles was allemaal prima. Hebben we stadion eten gehad? Nee. We hadden natuurlijk van tevoren, zijn we naar een ander tentje gegaan. En daar kon je empanadas en pizza eten. Empanadas waren lekker. De pizza was weer zoveel kaas opgeflikkerd. En ik ben nog steeds wat bang voor mijn maag, dus ik heb die niet op. Terecht. Ik denk niemand. Of ja, die twee varkens dan, maar verder niemand. Nee. Nee, die was echt weer, ze flikker hier overal zoveel kaas op. Dat is gewoon echt niet normaal. Maar ja. Wel veel politie aanwezig. Heel veel dingen afgezet. Wij moesten twee, drie blokken omlopen om bij onze ingang te komen. Ja, omdat er uitfans waren natuurlijk. Ja. En dat was, ja, vond ik best wel overdreven. Het zal nodig zijn. Dit is eigenlijk een vrij relaxte club, vond ik. Dat is, het was raar dat het hier... Misschien is het de standaard procedure die ze aanhouden bij elke type wedstrijd. Want we hebben nu nog twee wedstrijden om de Copa Sudamericana te gaan. Dus we kijken hoe het daar is. Ja. En jij hebt er al eentje gezien natuurlijk bij Vélez Sarsfield. En dus, bij Phoenix in Uruguay. Oh ja, was dat daar ook zo dan? Of, ja, daar stond ook heel veel politie bij. Ja. En ook met uitsupporters. Ook met uitsupporters. Ja, dan zal het misschien toch wel ergens nodig zijn. Want ik las... gisteren of eergisteren nog ergens een wedstrijdje op lager niveau, was helemaal uit de klauwen gelopen. Pardon, de fik. En zelfs nog ergens een supporter overleden na een aantal klappen, las ik ook nog ergens. Dus het zal ergens, klepperij inderdaad, het temperament zit er wel in, dus het zal wel ergens nodig zijn. Ja, maar wij hebben dus, Joris, ikke en de Kazak hebben de wedstrijd helemaal uitgekeken. Jij was een minuut of vijf eerder vertrokken? Ja, ik kreeg dat pizzaatje waar je net over had, dat tikte tegen mijn prikkelbare darmsyndroom aan. En ik denk, ik ga even naar beneden, even naar de play. Ik heb niet zoveel moeite om op verschillende plekken het te moeten doen als het moet. En het moet nog alles? Ja, en het moet nog wel eens. Alleen, ze hadden hier van die Franse plays. Vind ik toch allemaal net even iets minder. Be dead. Nee, van die gaten in de grond. En, die je normaal langs die Route Nationale vindt. Dat vind ik zo, die vieze goor met die voeten gaat verdampen. Ja, maar ze hadden geen playpapier. Dus ik heb het nog wel even gevraagd. Maar dat kioskje met vreten zat al dicht, dus je had geen servetjes meer. En toen denk ik, oeh, kut. En wij zaten helemaal bovenin. Dus ik denk, meneer kwam met tranen in de ogen weer naar boven gelopen. om de telefoon te halen. Ik zeg, ik ga wel even naar een ander tentje. Om even de behoefte te doen. Ja. Ja, en dat moet soms. En dat was een bekend tentje van ons. En het mooie is, ik ben daar toen wij daar zaten. Met Thomas. Toen had ik ook heel veel last van mijn darmen. Ja. Toen dacht ik, ga daar naartoe. Maar daar is zo'n rolluik ervoor. En dan gaat het niet op slot. Dus toen stopte de darm ook meteen. Ik dacht, hier kan ik niet scheiden. Nee. Maar je hebt daar gelukkig geen problemen mee. Extreem ongemakkelijk lijkt me. Maar, was het ook. Ja. Maar het moest gebeuren. Ja. Dus, dat is inderdaad. Want normaal heb je altijd een deur. Dan kom je ruimte in met wastafels. Of een wastafeltje of weet ik veel wat. En dan heb je nog een keer de deur van de play zelf. Maar dit was een rolluik. Nou, daar kan ik ook nog wel mee leven. Maar ik kon niet op slot, inderdaad. Ook de onderkant was open en de bovenkant. Dat heb je ook... Heel lastig. En zwaar om dan je behoefte te doen. Maar goed, ik was natuurlijk iets eerder, dus het was nog niet druk. Maar het werd op een gegeven moment wel druk en er werd inderdaad een rolluikje gerammeld. Ah, en dan wordt het lastig. Dus dan is de druk werd opgevoerd. Het is wel gelukt. Zeker. Presteren onder druk, hè. En welke vorm was het deze keer? Een beetje semi-vloeibaar. Ja. Dus ik denk dat het pizzaatje wel wat... Dat was geen Ed de Jongetje. Nee. Ed de Jong was sproeien. Ja, dat was niet. Nee. Pissen uit de kont. Nee, dat was zeker niet. Hey, en
Hoe gaat het nu met de anus? Is die rood of... Nee, is gewoon rust zacht. Ah, ja. Dat is mooi. Ja. Alsof je op het kussentje zit. Wij hebben hier zelf trouwens ook in ons appartement de wc-rollen die hier lagen. Dat karton, dat schuurpapier, dat is nu vervangen door iets met wat stond erop. Een leuk klein meisje. Of leuk klein meisje. Ja, hallo, wat met de pedopolitie? Maar inderdaad, dat deed mij dus de conclusie trekken dat het waarschijnlijk zacht toiletpapier zou moeten zijn. Ja, dat is een stuk beter. Ja. Dus, het kan dus wel in Argentinië. En het is dus alweer, en was dus alweer verstopt. Dus dat overigens werd Argentinos Juniors werd 1-1. En dat is, ik heb nu 20 wedstrijden gezien. Jij ook, we hebben dezelfde wedstrijd. En dit was al de 7e 1-1. Ja, en we hebben er nog 2 te gaan, dus ik denk dat we de 9 wel gaan halen. Ja. Ik heb er nog 2 te gaan, dus ik denk dat ik de 9 wel ga halen. Ik hoop dat ik de 10 ga halen uiteindelijk. Ik heb daar dan ook 3 wedstrijden, dus het zou kunnen. Ja, nou ja, wie weet. En wat gaan we... dit was gisteren, ja. Ik zit nog steeds op. Wat gaan we vandaag doen? Ja, vandaag gaan we naar Lanús. Ja. Een club die in het Bordeaux rood speelt. Mijn lievelingskleur. Maar daar hebben we ook weer, zijn we uitgenodigd door de club. Daar moeten we 3 uur voor aanvang aanwezig zijn. En dan gaan ze ons... ja, rondleiden, misschien door het stadion, misschien door de wijk. We gaan het in ieder geval we gaan het allemaal meemaken. Ja. Ja. En er is een Nederland, we zijn erachter gekomen dat er een Nederlandse Lanús fan is. Oh ja, Theo Lanús. Ja, Theo, vertel er eens wat over. Dus is naast Rosario Bentral, zijn tweede liefde hier, Lanús. Ja. Of is dat zijn eerste liefde? Ja, zijn allereerste liefde trouwens. Ik denk, gezien het woord Lanús, dat zijn eerste is. Ja. Leg eens uit. Ja, het is gewoon een mooiere naam, Lanús. Ja. Rijmt goed. Ja. Kun je goed mee spelen met die letters? Ja. Nou ja, Nee, ik maak hem niet. Laat. Ja. Nee, maar ja. Maar dit is een wedstrijd inderdaad. Ik heb... Tegen wie spelen ze eigenlijk? Want toen ben ik even... Ja, ook weer een andere club. Zeker. Land, uit het andere land komen ze, want het is een Copa Sudamericana wedstrijd. Ik denk Ecuador. Ja, dat zou zomaar kunnen. Want het is de hele tijd iets uit Ecuador. Laten we eens even kijken. Want... Het is Universitat Católica. Zijn er niet Chilenen? Ik ga nu even checken. Ik zit al 20 keer door te klikken. Católica. De Katholieke Universiteit. Ik denk dat Chilenen zijn. Católica del Ecuador. Universitat Católica? Ja, Universitat Católica del Ecuador. Hey, daar hebben we weer. Daar hebben we dus Peruanen, Ecuadorianen en Brazilianen. Maar je kunt en jij hebt nog iets gezien. Dus nee, mijn derde Ecuadoriaanse team. Atletico Nacional. Tegen Belen Sarsfield speelde Aucas. En nu deze dus. Dat is mijn derde Ecuadoriaans voetbal. Ecuadoriaans sausje. Ja, uit Quito. Hey, de hoofdstad. Opgericht in... Dat was gisteren ook. Die 1963 pas. En die van gisteren was ook nog niet zo'n nieuw oude club volgens mij. En dat was er iemand. Ze kon ook nog helemaal niet voetbal. Ik twijfel of ze wisten dat een bal rond was. Ja. Ja, het is echt bijzonder dat Argentinos Juniors nu heeft gewonnen. En die zijn nu bang dat ze eruit vliegen. Ja, want het is een dubbel toch? Gewoon de 2 wedstrijden. Ze moeten nu terug. En dat speelt op 2,5 kilometer hoogte. Oei. Die Peruanen. Dus dat gaat hem niet worden. Mooie stadionspelers trouwens in dat Católica. Google maar eventjes. Olimpico Atahualpa. 40.000 man. Oh, maar goed, dat is voor de volgende keer als we naar Ecuador gaan of een ander land in Zuid-Amerika. Ja, dat was hem denk ik. Hebben we nog andere... Oh, ik heb nog een vraag. Hebben jullie nog vragen? Ja, ik heb ook eentje binnengekregen. Oh, ja. Het ging over kaarten voor Boca Juniors. Hoe kom je aan kaarten voor Boca Juniors? Kun je dat op een of andere manier zelf regelen? Of moet je altijd via een broker of via een tussenpartij of met een groep gaan? Dat is eigenlijk heel simpel en kort antwoord. Ja, je moet altijd via aan kaarten komen. Ja. Het stadion is altijd uitverkocht aan socio's of seizoenkaarthouders. Dus het is altijd via. Ja, dat denk ik zeker voor mensen zoals wij. Want hoe ben jij toen aan kaarten gekomen? Ook via een tussenpersoon? Contact gekregen van iemand uit Nederland inderdaad. Ja, en wij zijn dan via Homefans gegaan met een match day experience. Ja. Dus het is altijd via. Ja. Ik kreeg nog een vraag, maar ik weet niet of we daar antwoord op kunnen geven. Bedankt voor het antwoord in podcast 14. Ik ken podcast 14 alleen even van de Toiletgate. Maar ik weet even niet wat voor vragen we beantwoorden. Maar we hebben iets beantwoord. Welk schoonmaakmiddel jullie gebruiken? Ja, waarschijnlijk. Kun je met chloor ook poep van de... ja, dat kan. Nieuwe vraag. Heeft iemand eens een interland van Argentinië gevinkt? Is dat de moeite waard qua sfeer? Waar worden die gespeeld? En kunnen supporters hun clubsentimenten voldoende onderdrukken om niet met elkaar op de vuist te gaan? Nou, ik denk dat we sommige dingen wel kunnen beantwoorden. Ik heb zelf nog nooit... dat is niet waar trouwens. Ja, ben je weer fake news? Jij gaat vaak naar Nederland zelf toch? Ja, ik heb een keer oefenwedstrijd gezien na 98, na die welbekende wedstrijd in Frankrijk.
En ik heb de... Wij hebben ooit een keer zo'n WK onder Huppel de Pup gehad. Waar Messi voor het eerst een beetje op een groot podium zat. Claim for fame. Ja. De finale tegen Nigeria. Maar dat had niet zozeer de insteek natuurlijk. Argentinië. En ik denk dat hij ook doelde op in Argentinië hier, zelf. Ja, ja. Maar zij roleren volgens mij een beetje door tussen 2-3 plekken. Ja, volgens mij in Buenos Aires speelden ze altijd bij Rieber. Ja. Ze zitten ook wel eens in Mendoza. Ja. En ik heb ze ook wel eens in Córdoba gezien. Córdoba hoorde ik volgens mij ook. Ja, zodat de provincies... schijnbaar is daar ook de support fanatieker voor het nationale team. Omdat in Buenos Aires heeft iedereen zijn eigen club. Ja. Er is ook iets van een afspraak. Ik weet niet of dat nog steeds is. Dat of de Barra Bravos van Boca gaan. Of de Barra Bravos van... Die doen dat onderling overleggen. En die overleggen dat, want ze kunnen niet samen. Nee. En, ja, zo zal het voor meerdere clubs gelden. Dus, En dingen vertelde in Rosario, Nicolas, dat zij zelf ook nog niet zoveel met de Argentijnse elftal hebben, omdat ze daar nooit komen spelen. Nee, dus nee, daarom. Dus die hadden zoiets van, als ze hier niet komen spelen, dan gaan we ze ook niet ondersteunen. Nee, maar ik denk net zo in Nederland ook wel voor, we hebben het toevallig gisteren over gehad, dat er nou zo'n nieuwe supporterscollectief voor het Nederlands elftal op poten is gezet. Ja. Want ik ben zelf volgens mij één keer bij het Nederlands elftal bezig kijken. Ja, het is gewoon niet echt mijn ding. En zo is dat hier, denk ik, toch wel een stuk anders. Hier staan de mensen wel echt achter de club, mits ze natuurlijk iets krijgen. Dat is dus diep in de provincie of in Buenos Aires. Ja, nee, dat klopt. Er zit wel wat verschil in. Ja. Ik denk dat het maar inderdaad, als iemand ooit een interland hier heeft bezocht van Argentinië, contacteer ons en dan vertellen we het. Ja. Hoe de ervaring was. Ik zit nog even snel te scrollen of ik nog wat andere vragen had. Maar ik heb ze niet. Nee, ik heb ook niks meer gehad. Dus kunnen we dit vragen 5 minuutjes afsluiten. Ja. En dan gaan wij straks, ik denk wel eerst even gaan vegeteren. Ja, een uurtje of 2 vegeteren is toch wel even nodig naar deze podcast. Ja, en dan naar Lanús. Ja, tot morgen. Is niet voor de... Hij snapt dit is echt zo'n mooie voorzitter en hij mist hem. Hij speelt bij Huancano of zo. Man. Ja. Maar voor 2 dagen, jongens, nog 2 dagen. Dan maar wil je nu echt dat ik het woord flamoes ga zeggen? Ja. Oké, nou bij deze. Ja, oké. Ik wil eigenlijk poes. Ik dacht ook flamoes. Nee, ik dacht ook flamoes. Nou, tot morgen. Verslingen. Dank voor het luisteren naar deze podcast. Als je meer van dit soort verhalen wilt horen, abonneer je dan op onze podcast. Voor meer informatie over onze abonnementen, boeken, merchandising en prachtige verhalen, verwijs ik je door naar staantribune.nl.